historisch gezien, het is mijn derde regie dat ik hier doe. Na feitelijk de getemde fakes en per ongeluk verleden jaar. Nu met de spooktrein. Maar ik ben eigenlijk, laten we zeggen, fulltime regisseur. En ik regisseer dus in België meestal. Het is ook de eerste keer dat ik in Nederland was, 3 jaar geleden. Dat heeft me enorm bevallen. Ook omdat het een heel toffe bende was, de Plattelanders. Met ook zeker hier in de streek toch wel ja, de top van wat wij het amateurtheater hier in het Zeeuwland toch wel mogen nemen hier feitelijk. Dit is zeker de wachtkamer. Je bent zeker al een tijdje getrouwd. Ja, Dat maakt zeker alles makkelijker. ik denk het. Waar ben je, Charlie? Hier ben ik, lieve. Hier. Ik was net aan de praat met meneer... Richard is de naam. Mijn vrouw Peggy. Aangenaam, hoe maakt u het? Dank u. Eén moment, meneer. Sorry, de kaartjes voor Londen zijn uitverkocht, maar er zijn nog excursies beschikbaar voor Aberdeen. Oh, het spijt me vreselijk. 20 jaar geleden, precies op deze nacht, werkte hier een stationschef met de naam Ted Holmes. Hij valt neer, vlak voor het perron. Dood. Afschuwelijk. En dat is nog niet eens het ergste. Het moet 11:30 zijn geweest toen de trein vertrok vanuit Truro. Met een enorme vaart komt hij het dal binnenrijden. En met alle remmen aan en een gillende stoomfluit komt hij door het station geschoeid. En toen, kadoef! Waren er weer slachtoffers? 6 op slag dood. Ze zeggen dat de doden over de bron lopen. Sinds die nacht spookt het hier op dit station. Onzin! God weet dat ik de waarheid spreek, meneer. Jullie zijn hier wel erg gelovig. In Cornwall. En op hetzelfde moment dat de pastoor in het water keek, zag hij een silhouet van een vrouw met een zwarte jas en een dode vogel op haar hoofd die haar hand uitstrekt. Oh, dit is echt de laatste keer dat ik op deze lijn heb gereisd. Ja, en? Volgens hem met de brandende lantaarn nog in zijn hand. Oh mijn Het god. is zelf hier ook. Oh. We kunnen ons troosten met de gedachte dat hij geen pijn heeft gehad of wat dan ook. Het is genoeg, hè? Sorry hoor, ik probeer de boel alleen maar wat op te vrolijken. Stel nou dat die trein komt. Wat Oh. dan? Maar welke trein? Nou, die spooktrein waar hij het over had natuurlijk. Maar dat is een sprookje. Drinkt u hier maar een slokje van, dan wordt u vast de rustig gevallen. Oh, Hey! Wacht! Zullen we met z'n allen deze kruiswoordpuzzel oplossen? Ach man, doe nou toch niet zo idioot. Ik wist wel dat u ervan zou opknappen. komt mevrouw voor? Oh, maar ik ben een beetje duizelig. Help me alsjeblieft! Wat is er aan de hand? Verstop me voor hem! Verstop me! Goed, we verstoppen u, maar voor wie? Voor hem! Ja, maar wie is hem? U moet me helpen, zorg dat hij me niet terughaalt. Ik kan niet terug, echt niet! Julia! Oh god! Ik moet me verstoppen. Julia! Mijn naam is Dr. Sterling en ik ben op zoek naar mijn patiënt. Ik weet zeker dat ze hier ergens moet zijn. Nee, daar is ze niet. Helemaal niet. Ik geloof u niet. Zo! Daar ben je dus. Het heeft toch geen zin. Bemoeit u zich met uw eigen zaken, meneer? Ik denk dat het ook ondertussen onze zaken zijn geworden. Dan zal ik u vertellen hoe het zit. Als u denkt dat dat iets uitmaakt, U gaat u heeft gang. het verhaal over deze plek zeker al gehoord. Dat die zo spoken op wat. Inderdaad. En door dat ellendige spooktrein gedoe heeft zij haar waanideeën gekregen. Dat met die zwerver, dat was toevallig wel. Alles is echt waar. Alleen wil die me niet geloven. Ja, dat van die zwerver, dat heeft de stationschef ons al verteld. Ja, die oude Sol, ja, waar is hij eigenlijk? Hij nam zijn lantaarn en vertrok en kort daarna hoorden we een bons. En toen we de deur opendeden, toen vonden we hem daar dood. Ja, zeg, ik zou graag eens kijken naar die arme vent. Ach, natuurlijk, we hebben hem hier in het kantoor gelegd. Ik zal hem even onderzoeken. Hij is hier niet meer. Hij is Hij weg. is weg. Inderdaad. Dat kan niet. Iemand kan toch niet zomaar in rook opgaan? Ach, er is vast een logische verklaring En voor. het gebeurde precies om 11 uur. Ja. Net als toen. Het is toch duidelijk?
Het was Ted Holmes. Hart. Die oude soul ligt op dit moment veilig en wel thuis. In bed.